22 september 2021. En een heerlijke 18 graden buiten. En wat gaan we vandaag doen in de Parkstad Cultuuragenda? Nou, je kan ons natuurlijk volgen op Ziggo, kanaal 43 op de tv. En goed nieuws, vanaf 10 oktober zijn wij ook live te zien en te horen via KPN. TV-kanaal 1495 en radio digitaal kanaal 1195. Dit is al voorinformatie voor het geval dat jij KPN-gebruiker bent en nou radio zit te luisteren. Dus vanaf 10 oktober gaat dat gebeuren. Dan niet alleen bij Ziggo, maar ook bij KPN, RTV Parkstad. En natuurlijk op de 89.2 FM. Je kan ook live meekijken, nu op dit moment via de livestream. www.rtvparkstad.nl en klik op live kijken. En je kan live kijken. En ook luisteren natuurlijk. En installeer de app www.rtvparkstad.nl/app. En als je die op je telefoon installeert, dan kan jij terugkijken, berichten sturen. Enfin, je moet gewoon die app installeren als je wil weten wat die allemaal kan, hè. En wat hebben we vandaag in de uitzending? Nou, 2 zeer grote uiteenliggende items, zeg maar. Het eerste item heeft met, zijdelings met carnaval te maken. Of nee, helemaal, denk ik, toch wel. En het tweede item, dat is het Chèvremons Mannenkoor 1912 Kerkrade. Die aanstaande zondag een start-up concert gaan geven. En daar komen in het tweede uur de gasten van. De gasten die in het eerste uur zitten, die heb ik al eens eventjes hier naast mij zitten. En stel jullie even kort voor. Nou, ik ben Andy Prijm, beeldend kunstenaar. En ik probeer dat Kloon van Bocholt speelt te maken. Oké, ja, hij heeft al een tipje van de sluier opgelicht. Door Kloon van Boches en een andere Kloon van Boches, die zit hier links naast mij. Goedenavond. Hallo, ik zit er neer, joh. Mark Rutus. Ik ben initiatiefnemer van de Kloon van Boches. En van je nuchtje, je liegt van alles over vertellen. En ik ben zelf ook een kleine Kloon van Boches. Of een grootste, wat moet verzalen. Ik ben woest, dat mag je beslissen. Ja, met Mark Ruiters. Wie kent hem niet natuurlijk? De carnavalsuitzendingen hier bij RTV Parkstad. Op vrijdag voor de carnaval. Maar we weten nog allemaal niks. Wie weet mag het allemaal weer. In ieder geval hoog carnavalsgehalte in het eerste uur. En Kerkraads Chèvremons Mannenkoor 1912 in het tweede uur. Mark Ruiters, we weten het allemaal natuurlijk. Hè? Ik en die Angerswaai gestopt, hè? Ja. Al 2 jaar geleden. 2 jaar geleden nu, ja. Ja. En dan, ik doe het in het Nederlands. Mark die zegt van, ik hoop me gewoon op het plat. Ik zeg, dat moet je zelf weten. En dan kruipt toch het bloed waar het niet gaan kan, hè Mark? Want een ruime tijd geleden zei jij van, we hebben gehoord dat er items op tv en radio zijn, zoals normaal te doen, gebruikelijk in een cultuuragenda. Mogen wij een keer langskomen? En toen heb ik gezegd, ja, natuurlijk. Vertel. Precies. Wie is dat eigenlijk ontstaan met de Kloon van Boches? Het wordt de coronatijd wordt. Ja. En we worden immer hier wandelen, overal in ieder stad en dorp in het zuiden. En overal komen we carnavalsbeelden tegen. En die zijn verdomme. Zo'n carnavalsdorp wie Boches, zoveel liederen wat uit Boches komen. En wie had nog geen carnavalsstandbeeld, dat kies ze dus toe. En ga me toen bij je gepakt. Meteen eens contact opgenomen met de wethouder van Zumpenveld. En dat vond ik dat ook een prima idee. Ben ik weer jangen met alles een beetje bij te zoeken. En een kostenplaatje gemaakt. Wordt toch wel veel geld wat de jongen zitten. Ik denk, dan kan ze niet alleen doen, dat je ze zich nog een maand bijhouden. En uiteindelijk is er Antoine Schokker van de Bocheser Vasselonsverein nog bijgekomen. Daar hou eigenlijk datzelfde idee voor dat al te doen. Maar daar nog geen initiatieven genomen. En op een later tijdstip hebben we er Pascal Adriolen nog erbij gehaald. En voor onze drieën, we zijn nu geld voor het samelen. We hebben er Andy bereid voor dat beeld te maken. Andy Prijm is de naam, kijkers en luisteraars? Ja, klopt. Ja.
En die woont ook in Bochus, dus wat wil ze nog meer? Eenal Bochus, wat op de pleie Bochus kunt ze staan. Ja, dat is natuurlijk ook voor de lokale ondernemer ook goed, hè, Andy? Absoluut. En Andy die zegt tegen mij, ik doe het in het Nederlands. We gaan dadelijk uitgebreid met Andy praten, maar we gaan ook tussentijds muziek draaien. Dus de inleiding heeft Mark al gedaan. Geweldig initiatief en ik ken de gemeente Bocholt en ik weet dat dat helemaal goed gaat komen daar. Maar als er iets een echte, warme, harde kern is, dan is het wel de Bocholtse inwoner, hè Mark? Dat mag ik rustig stellen. Ja, dat klopt. Dus is het ieder jaar een slagarena waar. Die loopt bij ons allemaal wie een tijd zagen we dan maar op het plaat. Dat lukt geweldig. Ja, Bochels is een geweldig schrijversdorp en carnavalsliedjesdorp. Want daar komen een hoop dikke, vette knijters vandaan, zeggen we dan maar. We hebben Mark Ruiters net uitgebreid aan het woord gehad en een introductie over dat standbeeld wat er moet komen in Bocholt door Kloon van Bochels. Maar we gaan eens even naar de kunstenaar die dat even op de schoot gegooid heeft gekregen. Van ga er maar eens even over denken. Andy Prijm, goedenavond. We hebben je al even gehoord in de korte voorstelling. Voor de luisteraar die jou nog niet kent en kijker, wie is Andy Prijm? Nou, ik ben Andy Prijm, beeldend kunstenaar. De meeste mensen kennen hem, tenminste hier in de regio, die kennen me van het memorial van Jean Nelissen op de Gulpenerberg. Jean Nelissen, ja. Dat was belangrijk. Ja, Jean Nelissen was toch een wielericoon commentator. Absoluut. Nou, en over het algemeen verzekerd mijn onderhoud voor vakantieparken werken. Dus daar decoraties maken, muurschilderingen, ontwerpen, noem maar op. Oh, dus niet alleen beelden maken, ook schilderen, van alles? Nou, eigenlijk vooral het zwaartepunt op het ontwerpen en het schilderen bij vakantieparken. Oké. Daar verdien ik wel mijn onderhoud mee. Dus hoe ben je daarin beland? Ben je een grafisch ontwerper of zo? Ik heb plastische vormgeving gedaan op de academie. Plastische vormgeving? Ja, beeldhouden. Oké. Ik heb mijn eerste beeld gemaakt en dat werd toen niet verkocht. En dan ga je over naar iets waar wat minder financiële middelen nodig zijn. En wat, En dan beland je in hetgene wat je nu doet. Hoe lang doe je dit al? Toch 15 jaar, 20 jaar, geen idee. Eerlijk gezegd. Geen idee. Nou, als je daar geen idee over hebt hoe lang dat je doet, dan heb je gewoon plezier in je werk. Hè? Want je weet niet eens hoe lang dat je dat doet. Ja, precies. Ja. Ik weet wel, mijn eerste opdracht, het was bij Peter Gillis van Massa is Kassa. Och nee! Ja. Ja. Dus daar kennen mensen me dan ook wel van. Zo. Er staat nooit een naam bij, maar het is wel zichtbaar wie het gemaakt heeft. Mm-hmm. Dus iedereen is er wel minst mee. Iedereen die wel eens in een vakantiepark komt, die komt wel eens in contact met mijn werk. En heb je ook een kleine signering eronder staan? Andy Prijm? Nee, nooit. Nee. Nou, dan weten ze het nu. Dus kom jij in een of ander vakantiepark, dan zou het best wel eens kunnen zijn dat iets wat je daar tegenkomt van Andy Prijm is. En we gaan eens even met Andy Prijm praten over dat beeld. Kun je hem eens even in beeld houden, het beeld? Of is het goed te zien? Nee, je moet iets... houden hem eens even in beeld. Ja, even die andere kant op. Kijk. Nou. Dat wordt hem, houden hem iets hoger, dan kunnen we hem goed zien. Dat is het... Misschien even draaien. Ja, draai maar eens even. Dat is het leuke in een beeld. Hij is altijd driedimensionaal. Even een achterkant, een voorkant, zijkant. Noem maar op. Wat is dit trouwens voor materiaal? Dit is een wasmodel. Dus bijenwas met andere producten erbij, dat je ermee kunt boetseren. Ja, want je was hem net nog even aan het bewerken. Hè? Toen je hier in de studio kwam, was je hem nog even aan het bewerken. Ja, geweldig. Ik ben blij dat het geen schilderij is, want dan was de verf nog nat. Je krijgt dan de opdracht om eens te denken over dat beeld. Wat speelt er dan in jouw brain af, laat ik het zo vragen? Nou, er was een vrij vaste omschrijving van wat ze erbij wouden hebben. Dus er waren bepaalde ingrediënten, die moesten er absoluut bij. Zoals? Die narrekap, die strik moest erbij. En het schild, daar komt nog een wapen van Bocholt op te staan. Dus. Kijk eens, ja. En dit beeld is nog niet helemaal compleet. Nee, dat hoeft ook niet. Dit is primeur, hè? Laten we het zo maar zeggen. Dit is de primeur. Dit is het model zo, dus de tekst moet er nog bij komen. Dus Bocholts alaaf komt dus uit die verf. Mm-hmm. Dus het is kalk aan de box.
zoals het dan heet. Kalk aan de box. Waar die mensen wat kaleien deden dus vroeger, die wat de huizen deden verven, dat zijn de schilders van vandaag. Vandaar een analogie, gewoon dat een schilder is. Hij staat op zijn verfpot en haalt dan, dat is er nog niet bij, haalt met die verf, haalt hij die tekst eruit. Zo. Dus dat die al een schilder is in de ruimte. En dat was mijn idee, mijn oorspronkelijke idee. En daar is het eigenlijk ook wel bij gebleven. Zo. Zij sloeg er meteen op aan, zo van, dat is wat wij willen, dat is wat wij zoeken. En dus je hebt geen tweede exemplaar hoeven te maken, dit was meteen goed. Ik maak eigenlijk nooit een tweede exemplaar. Dat is alleen maar om... Geweldig, Andy. Als jij een eerste exemplaar meteen goed hebt, dan ben je een goede kunstenaar. Ja, echt waar. Het gaat gewoon om dat je luistert naar die mensen. Zo. Ik vond er een beeld bij zo. En dan krijgen ze iets wat ze misschien verwacht hadden, misschien ook niet. Dat boeit me ook niet echt. Dus nee, oké. Ik heb er toch geen invloed op wat mensen denken. Dus dat, Maar ik ga even naar Mark Ruiters. En dan krijgen jullie dat even gepresenteerd. En dan moet natuurlijk even actie genomen worden, hè? Wij waren blij verrast toen we het grote model waar hij mee bezig is, toen we de garage inkwamen bij hem. We waren echt blij verrast wat we te zien kregen. Maar er moet natuurlijk geld komen om dat allemaal te bekostigen. En te verwezenlijken, want je wilt ook binnen de korte termijn willen jullie toch dat dit eigenlijk zo snel mogelijk daar in Bocholt komt te staan. Waar komt het overigens te staan? Wat is de bedoeling? Nou, in Bocholt zijn ze de hele kern van Bocholt zijn ze op het knappen. Ja, die liggen op de schop. Dat is al meer dan een jaar zo. Hè? Het zogenaamde IDOP-plan. En, het wat voor plan? Het IDOP, het Eierdop. Eierdop, ja. Het Eierdop-plan, ja. Zo hier is het, joh. Ja. En dat wordt heel mooi, dat hele dorp, wat we hebben kunnen zien op de tekeningen. Er komt water en het wordt heel knus en gezellig. En dat beeld dat komt midden in het dorp te staan, eigenlijk tegenover het oud gemeentehuis. Daar was nou altijd een kleine parkeerplaats, die wordt nou een beetje uitgebreid. Met een leuk pad erachter waar je weer verder kunt lopen. En jullie hebben al meteen gezegd, hou er ook rekening mee dat er een standbeeld moet komen. Ja, dat was eigenlijk het eerste idee om dat standbeeld daar neer te zetten. Er zijn nog even wat strubbelingen geweest, maar uiteindelijk is het er toch gekomen. Want dat heeft een voordeel. Als er na de hand wat georganiseerd wordt, carnavalsgebied, bij die kloon... Daar gaan we toch vanuit, hè? Daar gaan we toch vanuit, hè? Dat er binnenkort wel weer iets georganiseerd wordt. En Mark, even positief blijven. Ja, precies. Maar dan hoeven we daar maar lintjes te spannen bij die parkeerplaats. Precies. En dan hebben we het hele ding afgeschermd. En dan kunnen we met alle carnavalsvierders uit Bocholt en omstreken kunnen we op die plekken staan. En dan kunnen we daar wat organiseren. Ja, laten we er eens een paar noemen. De Kalk aan de Box, de Zoevoelen, de Stichting Slager Arena, de Stichting Jeugd, Carnaval Bokkers, de Rijkelen, de muzikanten van de Harmonie, de fanfare, de ondernemers en bla. En er zit er zoveel in Bokkers. Ongelooflijk. Mark, we zijn aangekomen bij de, laten we maar zeggen, financiële werving voor het standbeeld door Kloon van Bokkers. Door Kloon van Bokkers? Ja, we hadden natuurlijk heel nodig, want Andy deed dat niet allemaal voor niks. Nee. Wel vorig jaar niet, want hij deed fantastisch werk. Trouwens, dat beeld wat hij gerade je zicht had, dat is ongeveer die groeide wat voor je hand. Dat is een replica. Dat is daarna ook te koop, dat kan er nu al bestellen via de site. Dus reserveer je replica van door Kloon. En in Kerkrohan voor de Joep. En door Joep, dus die maar 10.000 keer in woonzemmeren. Dus dit is natuurlijk... Door Kloon moet het even storen. Door Kloon van Bokkers. Dus iedereen kent dat. Op die chique site, wat ik trouwens samen met de Tom van mij, dat als CNE gedreend. Een chique site, www.doorkloonvanbokkers.nl www.doorkloonvanbokkers.nl Ja, dan kan er eigenlijk de janse korte geschiedenis kan er lezen van en wat voor allemaal doen. En hoe het allemaal begonnen is. Ja, precies, dat zit er allemaal op. Ja. En heel belangrijk is, er zijn nog een paar buttons op, daar kan ze meteen doneren. Dus heel chique maat, je kent van zijn uiteraard met iedere euro te vrijen. Maar voorhand door buttons op store van tot en met €300. Meer mag natuurlijk ook. Maar dan krijg je ook je chance voor terug. En, maar ook, ik wil het toch even memoreren, Mark, want je gaat er erg snel overheen even. Ik wil toch even
ook voor de mensen met de kleine beurs die hun steentje willen bijdragen, die kunnen een eigen bedrag invullen. Ja, precies. Ik ben voorzalig met iedere euro zo voor tevreden. Wil je een replica? Ja, dat kost natuurlijk een paar centen. Wil jij vet doneren? Nou, dan zal daar ook iets tegenover staan, ga ik vanuit, hè, Mark? Ja. Dus, we gaan het heel leuk zo slotten ervallen. Nou, vertel. Du kunt zich zelf vereeuwigen, boekjes op een plaquette die bij het standbeeld kunt staan. En dat kost zich wel 100 euro, maar dus is levenslang steeds er genoemd. Met bedrijf of gewoon persoonlijk. Als prins of als bloemenprinses, is egal wat. Doe werd voor 100 euro werd op die plaquette erbij gezet. En steeds er daar voor immer op. Zolang dat boekjes blijft bestaan. Ja, en we hebben toevallig gehoord, herindelingen van gemeentes komt niet meer, want dat is waardeloos, dat stelt niks meer voor. Dat vertelde Maarten van Rossum gisteren. En dus, Bocholt blijft Bocholt. Bocholt, joh. En kunt nergens bij. Dus, nee, zonder flauwekul. Wie wil nou niet vereeuwigd worden in of op dat standbeeld? Dat is toch geweldig? Dat is zeker chic, maar het allerchicste is dat ze door ons met de helpen, gigantisch met de helpen en de kloon bekostigen. Want dat is natuurlijk het ding, dat moet vooral nog ter deur. Wacht eens even. En in het cultuurpotje van de provincie, daar zal toch ook wel gaan zitten, of niet? We handelen naar de cultuurcommissie van de provincie geschreven. En de gemeente. Hè? De gemeente zijn we nog mee bezig, maar de provincie had al nee gezegd. De provincie had nee gezegd, natuurlijk. Ze doen niet de standbeelden. Nee, dat snap ik, maar daar had, de gemeente had er ook geld voor. En ik zou gewoon schuiven één project even door naar de volgende gemeenteraad. En dan kan dit gewoon nu plaatsvinden. Ja, nee, dat gaat gebeuren. De gemeente is zo flink mee bezig. Want komende vrijdag gaan we weer een gesprek op de gemeente. En daar hoop ik natuurlijk dat we door zo'n klink toezegging al krijgen. Dat we het kunnen krijgen, dat is zeker. Ja, ik bedoel, mensen, zo'n geweldige carnavalsgemeente has. En de Zoutstore als gemeente, nee, dat zou niet goed zien. Dus ik wil de boel niet beïnvloeden, maar, absoluut. Die gemeente Zunbeveld, ja, natuurlijk vloept dat er nou de blauwe schuut en dan zul je naar de kloon van Bokkers kunt. Ja, dat is het. Ja, en wat zou dat daar? Ik bedoel, dat moet toch kennen. Dan wordt er meestal zoiets erin, zo. Nee. Jik. Ja, dat moet... Jikkerij. Maar dat replica, dat is natuurlijk ook een ding... dat moet... A must have. A must have. Wensen ook als ondernemer dit sponsoren, dan kunt ze natuurlijk ook op onze website staan, op Facebook staan. Dat steekt natuurlijk buiten kijf en verzint natuurlijk heel vroeg met jedderingen. Mark, wat is het plan om dat allemaal gerealiseerd te krijgen? Wanneer zou dat ongeveer plaats moeten vinden? We verzunt het zoeken naar een schöne datum waar ook het IDO-plan werd opgeleverd voor de Boches. En dat zal rond 18 juni zien. Dat is de streefdatum voor ons. Om dan gezamenlijk, wanneer het dorp eigenlijk nooit gepresenteerd werd, om daar ook de kloon te onthullen. Zou mooi zijn. Dat zou heel schön zijn, want dat je lukken. Maar die plannen die zijn nog fris, die staan fris op het papier. Ik ga daar zelf een idee bij voor daar nog een schöne podium waar neer te zetten. Ja, wat een feestje bij. Natuurlijk, het carnavalsartiesten, die kennen zich trouwens ook via de site al aanmelden. Die pers die willen optreden bij ons, die kunnen hier komen. De stad liet een beetje in de planning. En daar jumper ook vrijdag nog even verkallen op het gemeentehuis. Als dan vrijdag bij de gemeente, en dan worden daar de plannen verder gesmeed. Andy, jij gaat natuurlijk aan de slag op het moment dat er groen licht is en het geld bij elkaar gezameld is. Wat is jouw planning? Want je doet meer dan alleen de kloon van Bokkers natuurlijk. Hè? Dat klopt. Maar ik had zelf aangegeven dat ik het in oktober klaar wou hebben. Dus dit jaar. En het datum verschuift altijd, zo gezien met de regen. Daar gaan we niet vanuit. Nou, de kloon van Bokkers was leuker geweest. Wat zeg je? Carnaval was leuker geweest. Carnaval was absoluut leuker geweest. Want ik wou net al niet inhaken toen Mark zei juni. Ik denk, maar ja goed.
Ja, het is nou eenmaal zo. We willen natuurlijk ook niet waar we pissen carnaval nog. Nee. Dat je dus ook je lang duren. Dus we maken door een hele schöne zomercarnaval van. Met de opening van het dorp. Zo, dat zomaar. wil ze nog beter. Zou zo maar kennen. Half 2 keer carnaval. Nog even resumeren. De kloon van Bochers, Mark. Want zometeen moet ik naar de laatste plaat van het eerste uur. Daar moet ik me altijd aan houden. Even resumeren. Wat moeten de mensen doen als de kloon van Bochers... en met name dat standbeeld, als ze voor eeuwig willen worden... bij dat standbeeld en ook willen doneren? Wat moeten ze doen? Jongens, je het allemaal naar Facebook en naar de Kloon van Bochers. Of je het naar de site www.dekloonvanbochers. Daar staat alles tot in de puntjes beschreven. Daar kan het eruit, daar kan het doneren. We zijn hartstikke vroeg met. Er kan ook nog een grote plusmarkt bij ons in dorp. En trouwens ook in andere dorpen. Die hebben nog een sponsoractie lopen. Die punten kan ze ook nog aan de Kloon van Bochers doneren. Ze ook voor met. Wie je zegt, met iedere euro zijn voor dik en dik tevreden. Dus allemaal naar Facebook of naar die website. En nogmaals, je ziet de bedragen staan. Hè? Ik hou het even zo, dat je dit kunt zien. Nou, dat kun je niet zien. Dat is grijs, dat is grijs. Maar je kunt doneren van puntje euro... tot 25, 50, 100, 200, 300... en als jij die replica in huis wil hebben van de kloon van Bochers... ja, dan... Dat beste van 50 euro 55. 5 keer 11,11 euro is er verdig. Dus als een oven op stapje is... kost het genau zoveel. En wat wordt dat voor materiaal, Andy, die replica? De replica die maken we in een polyester... of een epoxy, een haars, een gitaars wordt die gedaan. Oké. Dat is maar voor de kijker en luisteraar... die zich dan een voorstelling erbij kan maken... wat hij straks thuis op de vensterbank... of in zijn carnavalskamertje... of in de woonkamer, of weet ik waar dan ook wil zetten. Mag ik jullie bedanken voor de komst naar de studio. Toi met het hele plan... wat ik een geweldig initiatief vind. Standbeeld, midden in de kern, van Bochers. De kloon van Bochers. En ja, Mark, ik heb er kippenvel van. Ik kan er niks aan doen. Ik draag dit altijd een warm hart toe, omdat carnaval cultuur is. En de cultuuragenda is ook cultuur. En daarom waren jullie bij mij hartelijk welkom... om dit item vanavond te presenteren. En toi met alles. En die bedankt voor je komst naar de studio. Mark, bedankt voor je komst naar de studio. En toi. En veel bedanken die het voorheen mogen te zien, Renier. Graag gedaan en succes vrijdag. Dank je. Adieu. Adieu.